Oh, hé, maar het had zo zelf lauw, de zomertijd of de wintertijd? Ik liever lauwe, denk ik. Zomertijd. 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 De zomertijd. Waarom dan? Dat is lange boetenbotsen. Ik vind het wel leuk. Ja, Jawel. het verschil vind je wel leuk. Jawel, het is altijd een ritme. Altijd nog ritme. Nee, nee, is het de jongens langer lacht. Ja. Wat is een biologische klok? De klok die bepaalt hoe sliepst en wat die ritme op de dag is, wanneer is en of moe bent of niet. Nou, dat is een klok die in je hersenen zit. Voor het sliepen en zo. En nog volle meer. Nog veel meer. En wat nog meer dan? Dat weet ik niet. Oké. Ben je een maasmeisje of een jongensmeisje? Alle 12 een beetje. Dat heb ik net heel erg, want dat is een beetje verschillend. Beide eigenlijk wel. Ja, hè? Ik ben net echt speciaal jongens en ik net echt maas. Oké. En waarom is dat verschillend dan? Nou, hing het er vanaf hoe ik me viel. Wat is een biologische klok? Nou, dat is een klok die in je hersenen zit. Hoe gaat het dan? Gaat het dan Geen idee. Jest hem net. Nee, Jest hem net tikje. nee, En just hem ik net. nee. Oké. Hoe laat ben je morgens wekken? Nou, meestal 4 of 6 uur. Hoe laat luister je bij het? Heel verschillend. Ongeveer. Gewoon nog een uur. Waarom zou je het dan? Nou, omdat ik wil graag mijn huid helpen. En hoe laat je te wekker? Heb je wekker? Dat is geen wekker. Nee. Dat was een biologische wekker. En wat mooi dan? Nou, maar keivoer en zo. Of is men niet een biologische wekker? Ja. Ja? Oké. Ben je op een borkerij? Ja. Mijn man maakt me altijd wekker. Oké. Dan zit ik, Kiara! Ja. Kom eraan! Maar ze squallen. Ja. En als je wekker bent, is het dan direct Lena, ik ben er? Nou, net altijd. Nee. Maar soms wel. Zo, maar wel een beetje rustig gewoon. Ja. Pak je thee, Ja. even zitten. Ja. Hey, en hoe zou het wezen als je een nachtswerkje moest? Dat ken ik wel, denk ik. Ja? Maar ik zou het heel leuk vinden, want dan mist de hele dag. Ja. Het lijkt me heel lastig als dan hoe moest sliepen en dan mist heel volle feestjes en zo die want die binnen meestal oerdij. Maar er zijn wel mensen die het zo doen. Ja, mijn neef doet dat ik. Ja? Ja. Wat doet hij? Die doet vervoeren van stoffen of zo. Oké, ja. En dan met die nachtrieten. Ja, en hoe daar sliept hij. Zou je de hele nacht opleeuwen kennen? Jawel. Ja? Ja. Maak je? Ja. Oké. Ben je wel een beetje gek aan, hè? Eigenlijk wel. Ja. Ik bedoel, je zou maar muzikant wezen maar of zo. Dan ben ik heel vaak nacht spelen. Ja. Is dat gek? Ja, want dan sliep ze thuis terwijl dan de meeste mensen werken binnen. Ja. Vond je dit nou een superleuke video? Klik dan op de rode button en abonneer op het YouTube kanaal.